Het vuur van de graafschap wordt aangewakkerd door de Heidesmid. Specialisten in kachels en haarden in Halle en Duiven. Ja, heel teleurgesteld. Ondermaats gepresteerd, vind ik. Vooral in het verdedigen. En je ziet wederom, we moeten de 2-2 maken net na de rust. En dat laten we na. En dan valt de 3-1. En toen had ik wel het idee dat er toen op dat moment iets brak. Toen ging ik ook wat wisselen. Uiteindelijk kwamen we toen niet meer in de duels. Ja, die 4-0 is gewoon een vreselijke mooie goal. Ja, en de 5-1 die ging wel erg makkelijk. Ja, je somt de goals al op. En ja. Was dat inderdaad het sleutelmoment vlak na rustmoment van Korte die ja, van dichtbij tegen de keeper aanschiet? Ja, zeggen. Bijna dezelfde bal als bij VVV. Hè. We komen nog voor de rust op 1-1. Toen riep ik nog, zorg nou dat je deze even tot aan de rust vasthoudt. Want geen Zwolle scenario. We schakelen om, zoals we gezien en getraind hadden met Negli. Die is bijna langs Kikpiri. Dan loop je gewoon richting de keeper alleen. Gebeurt net niet. En een aanval erop. Ja, en hij zit erin. Is dat dan zo simpel? Pech? Of hoe zie jij dat? Nee, dat heeft niks met pech te maken. Het heeft met kwaliteit te maken. Het heeft met de intensiteit van ons verdedigen. En de energie die we daarin stoppen. Dat vind ik gewoon onvoldoende. En wij kunnen dat veel beter. Maar ik ga nu niet, omdat op basis van deze wedstrijd, terwijl in andere wedstrijden dat redelijk in orde was. Ook daar hebben we niet goed verdedigd. Maar dat is meestal als je goals tegenkrijgt, dan doe je altijd wel iets fout. Maar dat doet heel de wereld iets fout. Want overal vallen goals. Zelfs bij de hele grote clubs. Dus dan ga ik nu ineens zeggen dat het allemaal niks is. Want dat betekent dat we al die weken hiervoor dat het allemaal niks was. Nee, en toen was iedereen een andere gedachte. Dus dat ga ik niet doen. Maar dat het vandaag niet goed was. Teleurstellend. En dat dat een heel wrang en vervelend klote gevoel geeft, ja, dat beaam ik. Nou, op een gegeven moment loopt Jong Ajax ook uit en lijkt het een beetje los zand te worden in de slotfase. Ja. Daarvoor ja, geef je dan eigenlijk wat handen, daar hebben we het net al over. Maar had je toch niet veel meer verwacht ook van je spelers qua karakter, qua leiderschap in die tweede helft, ook na die tegentreffer? Ja, absoluut. Dan hoop je dat je toch misschien wat meer een vuist kan maken. Dat je dan toch nog probeert terug te komen naar die 3-2. Nou ja, goed, dat is niet gebeurd. En waar we voor moeten waken is, dat zeg ik net ook tegen collega's, we moeten niet in algemeenheden praten. Dan gaan we gelijk weer over leiderschap praten en los zand en elkaar laten vallen. Ja, zo oogt dat misschien. Maar ik weet één ding zeker. En dan moeten de mensen die komen trainen, die zien dat als op de bezelos zijn. Deze jongens trainen keihard en doen de stinkende best. En dat het misschien dan soms zo oogt, dat is een tweede. Maar vergeet ook niet dat dit gewoon een prima ploeg is met een hoop kwaliteiten. En ik sprak net met hun trainer. Tegen Roda en Telstar hebben zij heel veel kansen gekregen, maar niet gescoord. En dat is een wezenlijk verschil. Doe niks af aan het feit dat wij vandaag niet goed gepresteerd hebben. Klaar. Ja, loszand is dan misschien ook wel een containerbegrip, maar leiderschap, dat is wel een specifieke kwaliteit. Mis je dat in je groep? Nee, dat denk ik niet. Want ik bedoel, ik heb ervaren jongens. Ik heb Hidde, ik heb Jeff, ik heb Sandro. Is aanvoerder geweest van FC Twente. Ik heb Siem de Jong lopen. Alexander is er nu niet bij. Dus ja, ik vind leiderschap ook een ik heb, hoe heet het, Charlie voorop. Dus ik heb genoeg volwassen mensen en oudere mensen. Ik wil niet altijd zeggen dat je dan gelijk een leider bent als je een x-leeftijd hebt gehaald. Maar nee, dat vind ik iets te makkelijk, joh. Nog wel een transfermarkt die even open is. De club leek vooral bezig zijn met een vleugelspits halen. Is dat nog steeds de grootste wens of nou, verandert daar ook iets in? Nou, dat is zeker nog een wens. Dat heeft ook gespeeld. Nou, ja, we weten allemaal dat het niet doorgegaan is. Dus het is nog een ruime week. Dus er zullen misschien nog wel dingen gaan gebeuren. Maar in de as iets proberen of wil je wel echt het liefste vleugelspeler? Nee, we zijn nog steeds op zoek geweest naar een vleugelspeler. Dus dat gaat door een verliespartij bij Ajax gaat dat niet ineens veranderen. Zou een beetje heel kortzichtig beleid zijn. Ja, onderaan de streep nu 3 wedstrijden gespeeld, 3 verloren. Het zijn voor de Graafschap hele slechte cijfers in de keukenkampioen-divisie. Ja, voor mij ook hoor. Kunnen we ook niet omheen. Nee. Hoe ga je uit dit wak komen? Merk je dat er nog wel genoeg positivisme om je heen is? Nou, ik heb net tegen de jongens gezegd. En dat is mooi. Dit heb ik al na 2-3 weken gezegd. Ik zal niet zo snel veranderen qua persoon. In de benadering naar mensen, omdat we dan op 3-0 staan, dat ik dan ineens andere dingen ga doen. Of alleen maar boos ben of zo. Ik blijf gewoon dezelfde man. Zoals ik hier al die weken hiervoor. En waarom mensen zeggen, zo dat is leuk of dat doet hij goed. Ja, dan zou ik nou ineens niks meer kunnen omdat we verliezen met 5-1. Omdat we de allerslechtste start ooit hebben. Ja goed, dat mogen de mensen denken. Ik benader ze kritisch. Ik help ze. Complimenteer ze. En dan gaan we die ploeg weer klaarmaken voor aanstaande vrijdag tegen Dordrecht.
Dat is mijn taak en dat gaan wij doen. Want het leuke aan het opportunistische wereldje dat voetbal dan soms ook is dat het met één overwinning ook gelijk heel anders kan zijn. Ja, misschien door een overwinning, maar bij mij niet. Want dit knaagt, dit doet pijn. Je bent verantwoordelijk, je bent ook verantwoordelijk voor de prestaties van je eerste elftal. Daar staat maar één iemand bovenaan, dat is Adrie Poldervaart. En niemand anders, geen assistent, geen keeperstrainer, niet de verzorger. We kijken allemaal naar de hoofdtrainer, dat zeg ik net. Paradigma dat als het niet loopt, dat het altijd maar aan de hoofdtrainer ligt. Als iedereen dat wil blijven volhouden, moeten de mensen dat vooral blijven doen. Ik blijf gewoon dezelfde persoon en ik blijf strijden voor de Graafschap. En zullen we de ploeg weer vrij klaarmaken voor Dordrecht. Heel simpel.